En dit is de grote blikvanger van het land van taal in de talentuin. Alle talen binnen je welkom. En achter u is juist dat ik waarom komen in MEM, het talenpaviljoen. De rock van MEM, dat is het paviljoen waar je in komen kennen. En dat is net voor niks de rock, want eigenlijk is de MEM vergelijkbaar met de MEM die een poppen krijgt. En die ook altijd communiceert met de eigen poppen al tijdens de zwangerschap. Want de muziekers komen onder de rok van MEM en laten aan de boetekant haar eigen taal achter. En dat is juist ook omdat de horeca in het paviljoen dienen we terug doven en meer jerden. Dus er zit dat ik echt zonder in eigen taal wil moeten en maal gewoon uitziekje moeten hoe je maal controleert komen. Het is zeker een kunst. En dat is juist in het paviljoen waarom komen onder oren in de farm die het buurag ontwikkelen en ontworpen had. Maar ook in de rest van de tuin werd met Giel Braaks, met Sierbian Kramer en Bouke Groen verschillende kunstobjecten maken hebben. Het is uiteindelijk komt het erop neer, het is een snurkende bank. En je hoort hem snurken, maar je voelt hem ook snurken. Dus hij trilt ook een beetje mee. Dus je hebt het idee dat deze bank eigenlijk tot leven is gekomen en wat bezield is. En dit is een van de 7 objecten in de Prinsentuin die ik heb aangepast. Of eigenlijk aangepast bezield heb. Het gaat dan onder oren om pingpongjende rotsblokken en een bokswedstrijd onder een putdeksel. De talentuin is alle dagen open en de tagong is vergees.